Sláintear cúnrachirte ar an deach Michaeli I lúrpost ar na lochan an a leos an dé. Sise Madiana Chenadoch, bei ciad blion a gúis de húni chai. Clóin siú jarranin gan a chúnrach an nniu a marach san jarrar. An thoiseach a chamisteach cheála cast chúnrachte go. Cast van Bowery is so I am so pleased to know that you are celebrating your 100th birthday on the 13th of February 2004. I send my congratulations and best wishes to you on such a special occasion. Elizabeth R. Chatanig I héna nuas leis a chast títir an nánig. Chatanig an Rapshaw. Cymar a hwysw chast? Les fast. Les nu blísich in Elaka. As a vadin. Ar a lá sin gyda chapé líchtir na gaf ánt mach wantas mis ti'n meddwl sio hator líchtir yn ys tor chast. Had y tîn, chanir cwnt ac o'r has, da ffagin ac am di cwnt ac has. Mae yw mi cwn a ddyn gwyd nade, a chwlygin ac ydol nade. A ha mi sgrifig yn nanam, cwffwy han ag man, iddo gysgynnes mi, man gwmi, gos yn caenig mi cwffwy hwyr mi. Nysio, han slúgar falla fa seo umafasach trang ar an deidir heach chuine chasiach agus hat an seo gyda rafa cymar a chaim ha yn party. Meervullig. Fa party as a chaber fi. Thannig gada Canada, New York, Glasgow, Iskilbride, Ayr, Girvan, Lochmaddy, Ranagidal. Agus a Carlabach, a Calanis, a Fedibach, a Stonabach. That a whole carney. Cymar a sio ffadach yn ynys yma? Ha mi skinis. Va meer volg getaf. Fek in a goede ding. Fek en am gaat en ga ik me vier. Kroot die aan je kutje. Maar teacher a glas goed af. Teacher kon onder mama drum chapel. Han ik is kutje. Tieder son en nee, as a be. Wel, ik sy'n conus yn an y minut na ga, hech yn y ddas byg yn y satio gyda go laien ar nodge. Caet yn y rwgysw? Ha, de gynse ook er aan een gidede gidde. A gaan hier kalig in ac am session. Voor galassin, sie is gaalbag. Iddo va me tier, timidly 3 ha mis menig. Wien 3 van me 4 edikernes ogen am is bij Jan. Ergens ga je hier gaalbag, kan was je als een niet scholen. We maken nog een visionary aan de gaalbag. Ze talen de wel. Als je gaan visionary. Ergens was je als een niet scholen. Park, ga je naar een park guesthouse. Adjacent, je kunt je naar het park guesthouse. Waar de school is de school, kiet je die hele. Schöne van Romy kon met 10 miljoen van een halve gaan we naar de school. Ergens van met 10 miljoen in de gas in de jaar draaien. En ga kijken we van Michia. Pose shores code. Waar de Jan bonfire had het nog een beetje met de huis en komen de school. Ergens kwam de school achter die al zuur aan het lefaat. Goede dingen lefaat, scham je zuur aan het. Goed met vaat ak. Is je bonfire. Wie ga je nou school halen bij? Gaan je kus? Ach, die ga me 4 edik aan de school. Hij Taulion is organisch. Ergens wij als ruim, daar is er naar ruim als romisch, ergens ruim als negen weken tjinnesjaar. Ergens ga je aan de school, heel lang ga je aan de school. Bij skiën wel zo'n leger de heetje, keurig die meegers. Ergens had ik het niet chareken. Had ik stachel, zo'n naar zwaai, die zie je laatst, die meegers. En met dat gaan ik lee gooien, maar ja, die schön zo'n schach gooien. Dus van ik lees, ach schudde, wij zeggen naar Boerje voor de grossen.
Jemig I Toléin síine na je bóigi gan na dúlach neugnar as an dúlach. Agus bheit féin a Toléin cús. Dé se seachte bhan an cála a gin náim sinna bhfuil caine acu. Well, var a sinne néskol skol na ledis as ik think som lis nyklos va agus va da de kwad at sé va svach klibe van sakin en stabilis va davo ak na hen agus va de tri ba vi agus va da sta belon son ich agus fuchne de coaches van as a lachen Harro Karichen leidje du dan. Wel, was yn warsen yn y ysgol yn Carlefach. Catyn dech siwr steg Carlefach? Jaanreich. Gaich ba hanne minister de Carlefach. Ba na visionary aan de Carlefach kom de minister de Chien. Agus het hanne minister de Carlefach. Gaich ma Jaanreich. Ba blion tot Jaanreich as jach signal. Les een heel van han ik puur go ga ja a glas go. Dus wij change les ge. Wat droog ulgek de haniki. Dus wij sies les ge past. Dat zag kun je ik nooit gaat je idee weer daar zeg. Wij bio blion. Wat ge eklig biolama as Nederland aan oor. Hannig yn warsen y chiad choca. De chaine hacu tosach y chiad choci. Als je niet veel gaan halen, dan ik hoca maar. Oh, ekelig vijken ne ballis tot de schoonweg. Goed, zie je het aan de val af. Raad Pentler Road, die tegen Navin. Voor het voor een droogjes wat Navin toch kleerschone. Zie je ze in verschillende. Iedereen niet willen gaan Navin voor je. Stieg net tot de schoonweg liggen. Ergens kaart. Geraamd. Wat dan vallen moesten. Dus aan naakt. Galaf torach. Geloof dan ik het as. Zijn geen naam zit ik hier trokken. De ballen van alle schoonweg. Zijn er. Ik kan je nog een oorzaak tjaddige hockey en leer. Wow. Was er nu was nu weer aan de oorzaak. Het is geen toer op je aan de mee als een leer. Steeg ga je nog maar een geweldige pijn in je oog is naar wat tachart. Ze roept bewust aan de gokken kreeg. Ik had een geil toren mee als een gokken verschillende bewusten. Kalietje daar een keer in je land. Ga voor grote naar de basis. Dus je gaat je school stjornen wij. Als je zo'n woorden hoort mag tjekkisch knachtje. Wat praten we als gokken? Mijn vraag is beginnen. Ga je loon thuis? Hier dus de zandse vraag ga je dus was zo'n klee honderdig voor ik zeg maar ze zijn hoekbaas ga je als je zo'n doen dat zeg het dit is zo'n ga je schrapner stronnen vraag ga ik eens van ga je stronnen naar ga je is ga je pies gaan een schrapner weet je als een scamanetje zware waske de grie zo'n knodde katasa ik weet niet aan hen nu gaan we gaan verder skeleoren zijn en daar zeg doorsen gaan wat je elkaar operation iets het je moet grie het is waar schrapner zijn ik ga je daar gaan rank het is ga je lege laaf jaarreke het is wat je zou zo ook kunnen worden laaf ik le hoek is laaf ik goed ga scanning route semilische laaf nach tjena ga de piaro worden vakant naar je ga live het we kopen vind ik zo je is goed ga hoek het is genoeg zit route weg wat je nu
Susan stort drüber mal schon. Maar zo'n scheisje ga je pijn boeien je trokken gereest. Ach, was je lent in de uitlaat bij heet, is gistjes ook zo maken tjekkisch. Die hollas kan je zo. Jordan Hill aan een glas ge. Daar wil Gaat je niet zo tjekkisch kunnen worden. Vrienden mij gedig, van mij just stourig, zo'n geen loch aan mij. Van mij had ik al op jaar ek Easter geen loch. Agus van mij aan een geen loch in de school. Van mij is de application nog eens jachtson. Job naast mij. Zijn men een hoosje zo tjekkisch, maar als lent zo erf het tjekkisch. 1926 gender strike. De huur vis going show. Huur me liefde voor Dr. Philip is het maar in te gaan. Lava een qualifying exam. Would I accept a permanent post in Lulbos School? If I accepted, would I inform him when I would be able to take up the post? This scheme I accepted with thanks and would take up the post when the strike was over, the general strike. Marianne kenne toch aan een schön hoosje hier tjekkisch gemaakt aan de luurpost, maar ook klein woich beunthullig maar bij is maar ga je aan de China van rode kroon vleonigen verroch is van nog die vleonigen zeggen aan een greem aram Japan schön maar ook is er me wel dan zo handraaste klaar een polish over aan de Shanghai econom schön is misschien gaan aan larak mee aan John Angus Kennedy ga je aan een neketiek wie het zo hoog gereed zo gezegd een neketiek daar ik het is het drie rukkegaar nog gelaf ik kan waast neketiek gezegd aan de Stjorneweg is aan zijn aan een vrij Marianne ik kun Marianne gaan toch is er in je brein aan de shit is voor kleintje natuurlijk een maroch Wel we me aan de luurpost kunnen volgens mij agus far na teacher for the notions on in the village on the road on the hill. To yani the asi. To maak over the again. Sun far na teacher for the agus so far van de hoek in the jakke. Agus va shoulder the notion. The shoulder piano touching it all over the world. Could you anike gachi sun the khins mia. Was je aan het luurpost reisje? Ach, gesu am kus jaren gewoon eentje nog ze woon en gar zo haul harisch. Dacht ik. Wel, niakem va shole crowd voor die gejetus en pleon ko ju, maar na netjen sa kon ro va shole. Ko ju de gaan je mis va vaskiga shole. Han ik fit chegane zeggen de ro aan Shanghai. Agus is ook groot alweer. De verlies aan de Shanghai. Je policeman van Hagen. Zo'n skiden log. Agus kan ik jou vet naar weer de verlies aan de Shanghai. Verrassjonen weer de verlies. Angus MacLeod, Angus Proze. Waar is niet de verlies? Waar belogen de verlies aan de Schoenweg. Agus waar de goede Shanghai de verlies. Agus jouw gas niet de verlies. Agus waar long live hoe de code bleef als je. Ha anders ook, kan ik zo belogen aan een dat punten als ik er tank, is ga niet meer eens terug aan Vancouver. Ze verlies er ook aan Shanghai en zo. Ach, waar klee, waar het huisige languages. Juist ja Chinese line dialect van Shanghai. Gaan je Mandarin we haken er niet. Ach, vriendelijk belogen zijn dus huurde power company. Gremid is on in charge of the Chinese labor. Agus waar tot jaar jij in de chauffeurcompany waar de verlies voor treble the salary, I think. De nu was in Shanghai. Joining the police on the 1928. Agus waar ik in the 1933 was in Indian Ocean. Ik had zich mis Shanghai 1934. Agus was aan de hen go wel long leave ik in 1939 is wel een jaar in de ocean van een week ik in wij aan de 1936 ach
Hannig meningitis os was hier on February 1937. Is var enjakken on 1938 An Shanghai. in Shanghai. She never gewil Shanghai somhorit naar behe chanégur se furch gan or vasen ach was aan pleonig in kujoch agus chaneig su ergolomachas was naar prisonig na gro. O vaker jaraf. Gaan je Tsingtao is holiday 1937 son mees July van vaartje va ekelchtje aan Shanghai. Na moeder dat goed dingen dat het holidays on July en August. Kon je was je aan Tsingtao July gaan je aan zo'n weersgeleid. Agus 3 zaken was je aan han ik het vind geleden kalidash ach een bodnislig clown gegeven dat voor de verroad. Het is nu nach Royal Holiday ga je naar Hong Kong van de Japanese als een gunboat als navin. Zwart vliegen die Shanghai in. Gaat er loon ocean. Ach wat fijn Gorka China ga je Nanjing Suzu Gorka gaan China. We missen laat je weer meer aan een Tsingtao, we 3 meer aan Noorsen, maar mensen is niet dat zeg je. Kun je gaat u het loon Noorsen aan 1937 go Pearl Harbor, December 1941. Er is wat gisteren dan in de stad overnight aan het. Dat was in Noorsen. Ga wat het hier naar niet. Was je als een dag in een hier je mag zijn armbands onweer in de je mag black armbands with a big red bee on it. Het is dat kovan. Gaat je de vader van wat roadblocks zag goed tugen niet. Rosan is een kotje hockey. Aan Shanghai daar December 41 Hanigat 42 wat Jan de camps Giselle. Ergens nirgend waar nippe eeuwigheid waar dat de stag had je zo'n gevecht gehad vieze de gelukkaar maar je gelukkaar wat ik Die man hoe zo pene duidelijk naar Japanese je het hoor kan je gaan. Wel en ik heb stag en geluk ergens wat het al heen laat ik tegen dat ze me gaat heen voedig het afgeren daar. Ergens goed dat tags in de curtain zaken zo'n wat je kan toch ja als Rosine. Kan je was February 1943 maar nu is het zo'n gewoon goed dat je een civilian internees als school, a British school als in the city you said. Ergens hoe is het? Tjechlafies wie je zo'n gewoon schach. Ergens gewoon leerst van Washington schach maar heerlijk. Ergens hoe dat trainen. Arhutig zat japen dan hoe de schach. Ergens en allemaal pleiten routen hezig. Skin is routen Spanje is routen negeemig zo'n wie bio. Ergens bieren aan 3 schachen. Zo'n aan een schachen dat gaan zijn. Schachen kan je gaan zijn Chinese New Year. Ergens wat goede kaart doen. Ergens aan lama schachen schachen hoe met je buurverskelt. Zo'n kale een van wat de nadat je dat kan staat bank. Was je niet fijn. Daar wil $. Goed in fijn zijn. Ik ga het bieden. Bekanheid naar Torah dat ik dat ga niet door. Daar wil ik ga vaar je nog. Zie je niet iemand dus aan Birgel ra. Ik zie me het Birgel zo'n 3 zaken wel. Ga dat ik dat ik een soort zin ja. Ik zie me het reik. Waar niet haneke. Nee. Nirgend haneke als ik jaren maar Austria's als ik jaren maar vallen van de Nazis. Wat het ook al naar Mielsen in Shanghai.
agus bheit dul tíimi na déhan rá chalacinn tí réic. Well, réic mi se na tea set, dinner sets, wedding presents. Nach ra mé son agaleg son Japanese agus dhémin agad éna son bíag. Agus réic mi rúd nach ra mé ar tealachanís. Bheit léúlich ó tealachanís. Is son bíag énas agus cha mé mach agus sé lanna sában bhain ach bheit bu is fyrskilt hu mé tunnigent gelégus an 3 seachgan. Bheit mis is ménig grosin til gachi adjacent repatriated. Could harrow. Chasiúán ar éiste hanna ceirh an thuácar chasiú anna champa bheit sin san 3 seachcoine. Déch fatsa bheit siúid. Dábhlí anna go lé. Bheit éit Janudéis ar a scáil, bheit éit partitions í anna gana rúman an scáil is an gymich na tiúlaichin roimach go gaipéans. Bheit sin minig a tór for bheit tór an dormitories tíadach anna campbeds. Could bheit sin gyma ie tor, biar ie na tor ele as a njöksen. Ni gynnu sig siwst at gynna chan an siwpen at sef a siwan? Chata ie sig môran, pidgin English. Ni yn dych le, Richard Cully, man, stop, as rwyd am osan. Chata ie sig mi se jada. Could bheit siwr an sin reist dafle o'n gyle as a champa sin na'r pris yn eich man a siw graf a sin y biar ie na bach gylior ale. Dista jas ar o'n twy na dy hwysw ddasha? O, fasach. Gwydig sy'n i golydd as, ni gyn eger o tehan di golydd as. Chas ni mach chwant y dim anna fa salach, o afasach. Cha bwrdd y car chochgadach iddo stof, charwad y glan ag y stof o'r mi. Agus fa lar chanar i hyd i dys o'r lar y fawn. Fa chwad salach, fa sy'n gwydig sy'n iad a chaimp. Fa sy'n iad ôl a chaimp i'r adjacent, anna 45. The van American is B29 Chinese Shanghai who that Chinese Khampele Eastern area Chinese territory agus an sé hospital van hen Sacred Heart Hospital Chinese agus la atibeka kan an hen kuchlein hin ach ne troops Japanese wat billeted an hen sinna var royetsen agus Galavat skakat nation managakat na yakab salos koyu va khulukar u avasakhan hen ach gudishin an hen son mees na tishach kan dolmach treshak khulula galanagen hay maspurushin yol gudukhan hadet min akhroshin kharoshin tadies an hen kan wesin fisal gariat November washin chimile shiashach kan mashin as nachi Mwyswn di hereiste, sy'n yn cogog y fagwn, sy'n fasio fforst na chwysio asle ar begat ach rocwys nhw afs o'ch cwnstal. Cwni gag sy'n Shanghai mae ydy cawl? Hwy sy'n on 10th November, hwy mis telephone from a British consulate. Can you be ready on the 20th? 20th of what? Of November. But it's the 10th now. Yes, will you be ready on the 20th? That's only 10 days to pack up your home. That's right, you better be on it. It's a troop ship going on the 20th. I don't know when the next one will be leaving. You better be ready to go on it. We went on it. 20th, 1945. Marianne kenne toch aan een zin. Agus maroch. The troops party got a clown. Van de troops in camp beds. We missen van Marugg under 5. We missen aan een cabin kon ripon nog hele. Ach, Ian is fashion chak blion. Agus John Angus water at camp hammocks. Mannen van de troep zijn. Ach, dat party was maken nog lang in the Mediterranean. Agus hoe dat kast van de Hoffican captain and officers of the SS Tamaroa. Agus dranis in Liverpool, New Year's Eve 1945 aan de Liverpool. Sin aku een kokke geef. Agus was overnight aan de reception center aan de Liverpool. Agus laine warach gasneu lasge. New Year's Day 1946. Agus a stei hockey gasjudash kon lopen de wakke penis te galashu. Nach ja, kun je gasjudash hokkisk. Ja, gitjet. Han is in gache aan heel. Scharo job bakin. Scharo
cael ac yn charo, job ac yn charo ac yn fasyn an jo. Ach, John Angus yw edda leis control commission an as y gera march, son 3 bliona. Agus, chadach mission ôl gan y gera, mynd fa mi an jo, ffydwch gwyl me fahaf hiele. Leis y chlawn, agus, chad John Angus am 46. Sfawn go 49, a chadach mission ôl go 47. Leis y chlawn, charwa accommodation ac. Sydd y hwyr at twy, cham yn ôl. Sfa sy'n y daflu o'n on. Go 49, sfad job is yn siachat yn orsyn. Agus, han mi ydw as y sio, leis y chlawn. Yn orsyn. Agus, jan sy'n sefyd at eintyn y gwyl y lasgu. Agus, chai, John Angus fa gan ar hi. Fi ys yn lasgu, fiach yn di job ein. Sydd a job mae gyda College National Bank na safety officer. Agus chwysyn si ys deposited flat. Agus chamis si ys cwmol rhyw notion. Agus hwg mi si am ys yn gwhyn son dach i ent i cheir fag yn di furniture ent so chwlw car pots and pans kapstan sos o sein chwlw car gan ysyn ac yn di tosach pan o tosach. Dalt gan hogsud sales som furniture er. Agus skrif mi go ferrig an hin. Cousin go hin var teach go an glasru. Var at college school hin. Agus khanen va ne maskole va akam sat an ho harwa pio. Va akam di reference en. Agus skrif mi go Angus McKeever. Smetje kan raite va. Hwala mi mae ein, chan yn eich nid ira. McKeever Brothers, fi gada sy'n yn glasgu. Co yw gan ac yn ys fa cardach o hyn. So gan eich mi ga, ffydyn anam i ysig son, cram i son, applied i son job an yn glasgu. Agus fyrta, ni'n mynd y siarna sy'n, vacancy as sgol as y fel mis Christmas. Agus hi mi gyffaim job ysyn. Sŵr. Agus hwyd, sy'n fan y hos mis yn glasgu. Crewcroft Street School. Crewcroft Street School, and she's Paisley Road. Chan i lorak o'r unrhyw. Fai bulldoze, fa mi an hyn roi bulldoze. I went up with the bricks. Sort of Kingston Bridge. Fa as yr ador. So, iddo fa cwyd yn ad the Kingston Bridge yn glasgu. Stein nhw'n i'r eistio fas o tsegas gan ysyn yn glasgu. Wa mi cwyd blod yn diag an an Crewcroft Street School. Agus cham in oorsen Drum Chapel van was ich John Angus on the 1966. Agus flat ac yn jo boeren oorsen agus hui mi flat fik an Kelvindale. Agus hui mi job an Drum Chapel. So mi keith bli an an 19 years. Maar zo'n je gaag zo'n duurpost, ook zo'n tjölog, was je aan de China zo'n pleonigen, les in tjölog, was je naar prijzen nog kokkie en zo'n, ook zo'n oorzen vast geficht pleonen tjekkes aan een glas ge, zijn ik zo daar zo'n oorzen, kofar wel zo'n zo aan de duurpost, dat ik zo geven, gelukkig wel was zo'n. Well, retired ik me aan 1970, was ge, van Charam ik maken oorzen, han ik aan China aan van mij. Kon je wel hier niet keer zeggen. Hoe de dokter zei, holiday day. Van mij zo'n gaan naar die vliegen, geen hele zo'n challenge, zo'n geil, mij gaan met iets, dat van mij anders zien, is het, van mij het schepel en het jeker gehaald, de hietje, zo'n me fansen. Net gewoon het soortas keert pleone. Geisje, de na haar geen smoor zo rechtkin. Gelukkig al aardig. Han haatje van de dagen zijn dingen dagen. Zeg maar voor je tiert pleone. Wil het maar, nou wil het tonen. Na goed. Zo'n naarbij gewoon zo karig in het chain, gewoon zo jal aan het chain. Gewoon maar je gaat aan een gehaald. Karig genokt daar. Zo'n je gaat wel. Ze waren voor een jaar na een. Ze gaat je nog gehaald. Dus gelukkig was ze wel dat je gaat. Gewoon zo koach kan jal aan het chain. Gewoon ik.
Chwn ysio eich lans jechtig yn y tîn? Honnig, aha. Fel sy'n edrych ys un o fyrs ysmynach yw? O, gyda'r efo ha. Cogiw as a health service ydy hyn y ddod. Ha mi ar ffyrwch. Mae'n yw at i cliwch oedd yn yw. Agus sé aneurysm fydd John Angus ydy fas i casyn chabwr i gaif operation yn y fydd yn dod. Gan i gad yn yw. Ha dy ddod ys mi ar ffyrwch yn yw as yn dod. Fel sy'n edrych cael eich hawl? Smeet ik wel, kutjig. Smeet ik wel. Cym ar ysio ffalwch i'n maha? Cwmwad o ddash ar yn y bleon i'ch yn y hasyn? Wel, fa dyn man tro hwli reis. Mi er ffylach ma. Na siar na donan. Ha tor moesters maar aan een junach naar groot aan ieder wat mis ook het kus kan het zijn is naar groen gaat in je allemaal nee kunnen wikkelen wij weer is clown de sarige naar groot weet het wat mis ook gaat mis kleintje kaal kan het zijn ieder wat mij ook Na de hiw clown ook in u? Is tu graag uw teen, wel gewoon maar ze haar gemoor naar mijn wessen. Davis tu vader geen maar een zo spek week in je ook hashen. Wel, heb ik al aan met zo'n. Na drugs is rotersen. Is torgan heden nervision. Heb ik swinje genagela tot examples me geef. Smetje que laat kwaad kus naatje wie roeie mooi, klootje mooi. Is de plan in hakken peen in is. Tjedig, gaan door de migel. Ik vind heel maar een paar, maar beginnen migel vat even af. Ach, hij met alles gehoord van de wereld mee. Hij zal er vast op ook zijn jatsen hukutsen is. Jatsen hukum zonder jou. Wat misschien gaan we wel hoor. Sam met alles gehoord aan jou. I mean, niet bleef ik dan jou. 1983. Hij met alles gehoord van jou. Gevallen aan mij. Wel, morgen tank geef zo'n ik al gewoon zien heel erg van een show en nu ergens als me leheen ergens goed doen jullie ik reden een geel hebben koeien een klas zo'n elgeef taplees getjeraven Taplees getjeraven Bileti Marianne kenne toch aan een schön ergens Kiet bleone geus kroot maar bleone in elge ames me getjeraven hij tonen salan je tonen zet never me heel meer laat me steken